Goedemorgen. Ik wens iedereen van jou dat hij kon met een gelotenheid hier zetten. Ik moet ons dat wensen, want we alle kunnen samen veilen, we weer einfach mutig en vrij en dat leven had geen probleem, nee? Ja, zo moeten we ons gleichen, want we immer kunnen dit wat abstonden. Dat is aber nicht unbedingt de weg, wo wir uns unbedingt immer feilen doen. Ja, manchmal dann setzen wir hier wahrscheinlich mit Gedanken, die drecken uns ein bisschen drauf. Hoffentlich hebben we de zware tijd de gedanken hier te hebben. Wij ons licht wat aan, ons licht wat op van thuis oder wat we ver ons zijn. So, we moeten met zo'n soort leren te schaffen en doordat niet unbedingt immer bloß de feile laten regeren. So, ik geloof immer dat wat Paulus im Zern had, wanneer hij de gemeente die bereisde, dan had hij beeld weer door dat God zijn genade is met ons, oder mag God zijn genade met ons zijn. En dat in mijn leven, oder wie alle, moeten ons dat immer waar kunnen zeggen, ik leef in de tijd van God zijn genade is met mij. Merkt een grote onderscheid. Vandaag hebben we een gelegenheid hier deze week top te zijn. Ik werd in Bolivia, zoals jullie alle weten, ik word te know, wanneer we in een Engelse boodschap komen, door een beetje meer van reden nog. Maar eindelijk, een beetje wil ik je door vandaag zeggen, dat is een zeer rijke tijdje was, door te zijn en met lied op te komen, wat einem hastig zijn zeer veel wit geworden. En een grote groep te zijn, waar niemand weer overgehouden geweest, of irgendwo zo wat er staat, wie je helemaal geweest. En dat met te leven, waar dat schaffen deed. Want lied, ja, vielleicht wurde hard door jij geschaft, meestal nu, en nu ben eenmaal wellig zijn, mal een beetje uit te vingen, of te horen wat dat is. God heeft gezegd, en ik vrij me terug te zijn, wie velen zo, wie haar wirklich God zijn zegen beleefd. Vandaag hebben we een thema, wat waarschijnlijk niet ganz wat veranderd is, maar we hebben hier alle met te doen. Oder we hebben hier alle met deze zaak te doen. Maar ik wonder manchmal, hoe zou je daar aan denken? Ja, we gleichen ervan te reden, best gezond, oder wo stress met die gezondheid. Ik vind dat mij eenmaal, en ik wil aan, wanneer ik alle word, dat ik vang mijn vrienden, wanneer ik die lang gezien heb, dat ik die moet vragen, best gezond, oder heb je gezondheid begint, wat ik irgendwie met mij al lang gezien heb. En dan, maar eenmaal zegt de vriend, wanneer we eens oprecht is, dan zegt er ergens zo'n dingen als, dat een antwoord is ganz gezond. Irgendwo thuis, oder in sommige steden en Harper, schafft het niet meer ganz so gut. Von bitte vielleicht te versterken, aber eben als een Kampf. Wanneer ik wordt ver in stonden, of irgendwer wordt ver aan stonden, dan worden we antwoorden, die is ware krank. Ja, er wordt even dem ontvangen bekend worden, dat dit een man, of de ene vrouw, die is ware krank. En na een paar weken weer worden we antwoorden, die is nu nog immer krank. Oder die wird vielleicht inzwischen nicht krank, aber nu ist er ware krank. Dan worden we vielleicht bald ontvangen te wonderen, kunnen zo'n gegeven des mens prima wordt sterven, weil er immer krank, oder so viel mal krank ist. Die worden vielleicht ontvangen te wonderen, wat is er met? En dan worden vielleicht ontvangen te zeggen, ik dokter hiermee. Some van jullie weten van wat ik red. We zijn niet alle körperlich gezond. So, some van ons zijn aber, zoals ik middental, körperlich gezond. En dan weet ik maar van mij, wat is Jan, want die niet gezond is, wat schuld hem. Die zal je bloos ook gezond zijn, zoals ik zie. Niet? So, we kunnen ze niet unbedingt körperlich immer metfeilen einer mit dem anderen. Voor de eerste thema dessen war eine gesunde oder eine kranke Einstellung in ihrem Ander. Dat is dus echt de thema aan. Von dit reden we überhaupt nicht, wenn wir nicht machen. Allgemein. Aber manchmal, wenn wir oprechtig zijn, dan word ik en du met het toestonden dat van de dan zie ik krank met mijn instelling, jeden diesem oder jeden Jan.
We mochten even aanvangen om sommige mensen te denken wat we kunnen doen, wat we zeggen, die zijn algemeen krank. En dan leef ik het ons alle zo, mag God ons beschützen, voor niet bij eenmaal krank worden, maar een instelling. De vrouw mocht even mankzaam van ons zijn, wat van de hoortje doen, je hebt het zo, dat mensen kunnen met een kranke instelling geboren worden. Fleischlich, körperlich weet we dat het juist zijn dat mensen die worden krank, baby's worden krank geboren. En als de baby's wat krank geboren zijn, die wassen we nog op en worden groot. En gaan alle levenstijd met een krankheid te delen en sterven ben ik, blijven leven. Je hebt het zo dat du en ik, als we kunnen toeënen, of dat we willen zeggen, ik word ook mal met een kranke instelling geboren. En zo van daar zie ik immer nog krank. We nemen ons de tijd aan, en ik weet, we willen niet lang van krank zijn reden, want dan moeten we eenmaal hier aanvangen te checken als de tijd niet bald aanbiedt. We willen leven van de gezonde zijn, niet? Jezus zei, hij wil gekomen voor de kranken. Hij wil niet meer voor de gezonde gekomen. Ik lees helemaal aan deze te zijn wat er gezond is. Zo bij dan Filippa, het tweede kapitel. Dat is waar ik aan zijn tekst nemen doe. En we worden nog naar mijn schriftsteden gaan en teruggaan bij Filippa, het tweede kapitel. En de derde vers, de vangt het steeds aan zegt, dood nus uit zank, over zelfs riemen. Op onze spreuk en Plautsch worden we vielleicht manchmal zeggen, en er staat zelfs riemen, die zelfs wat meinen oder pochen. Van ons hebben we niets doen. Aber, en Demut acht, einer den anderen hassen, aus zichzelf. So, nu heb ik das vers gelezen, en ik geloof, je hebt alle Bibel lezen, en ik dacht, dat kan ik uitwendig. Like, wat staat er helemaal? Dat heb ik wel immer gewusst. Als een prediker, dan ziet me dat immer nog een grote opgave te zijn. En wat hebben we dat, wat we uitwendig weten. En je dacht, dat nu hebben we mal wat nieuwtje hier, waarschijnlijk niet. Wenn zo'n vers is, met die wassen we alle op. Wo brengen we ons dit in leven in? Of wo breng ik dat persoonlijk neer, dat het ons pakken deed? De vierde vers is eigenlijk dit. Kijkt niet een jeder op dat zinje. Aber een jeder op dat wat de andere eert. Laat deze gezending en jullie zenden, die ook in Christus Jezus weer. Net zoals je hebben die drie vers van we denken aan wat is mijn instelling. Wat denk ik en doe over de nächsten? Römer de 12e kapitel 10e vers zegt, leeft jullie, een en andere met de broederlijf. En de eer tragt de nächsten ver. We hebben ons eerste punt van de om. En dat nemen we hier de eerste vers en dat is niets uit zank. Oder ik zou zeggen, niets met krankheid. En onze natuur, en dan wer u best, wel u best, we moeten eigenlijk immer klar hebben, dat is, mijn natuur is no zanke. Mijn vriend Hendrik Pijfries, som van jullie hadden gekend, als hij 100 jaar geworden werd, dan te die tijd kon we niet spazieren voor wegen COVID. En dan vond ik hem een dag op en dan vroeg ik hem, zo nu met 100 jaar, wo staat het met deze zaak? Is einer domme Rütje wassen, oder blijft einer immer noch an deze fleischliche Gedeihe benen? En dan zegt hij, 100 jaar ha niet toegereikt, tim uit dit Rütje wassen. Ik blijf nog immer hier in deze kamp ben. So, wie moeten dat alle kunnen verstaan, dat ik, krijg ik dan, wo fijn u over die denken is? Maar ik en du, en de natuur is te pennen, dat we worden leicht kunnen zanken. We zijn er in de kleine kinderen, dat ze dat zeer klaar te zijn, dat die niet een andere weg is te zanken. Want einem dat andere zien janken, dan de enige weg is te zanken. En, met zanken algemeen krijgt einer dat zien je, de andere die je ohne dat zien je daarvan, en dat je niet en go dat enge, beide zien niet. So hier zegt het, we zullen niets met zijn stad te doen hebben, niets met zank.
Zanken, en vielleicht wil je wonderen, hoe komt het dat de prediker van jou van zanken is? We zijn je alle opgewassene mensen hier van jou vanmiddag in deze verzameling. Buiten de baby's. Daar moeten we toch al ganz vrij van zijn. En ik wens we weer, en waarschijnlijk zijn we ook al, except ik wil maar en ik ga naar hem door te schaffen. Maar een wijze van zank is dat ik regeer immer naar mezelf. Ik ben mezelf, wel ik zijn dat recht te geven. Ik wil mezelf eren. Mezelf wat ik wil gewaagd kunnen met dat ik wil hebben, dat wat ik wil. Jo, ik wil hem niet slaan. Ik wil hem niet met geweld wat wegrieten, zoals kleine kinderen doen. Dat heb ik ons klaar. Ik geloof, we alle klaar. En dan moeten we alle wel vrij blijven. Maar innerlijk, wanneer ik zeker zie, dan heb ik innerlijk immer nog de instelling kracht voor dat kleine kind hebben. En dat is, ik wil met dat mijn gevoed komen. En nou dat moeten we oppassen. Dus in zo'n instelling verder hebben. Want wie je dan nu zetten en wie vrouwen, je hebt het zo dat ik immer nog zanken doe. We hebben ons een paar vrouwen stellen en we hebben zijn dat ze ontmoet geven deed. Was toen nog maar aan, dat we nu in andere, wo in een vertaal zijn, en de vertaal vangt vielleicht een beetje empfindlich aan te worden, we worden een klein beetje ijverig. Was er maar aan dat die 40 nu niks meer Jana wat zegt, je hoort wat heb ik meer. Ik weet al wat ik zei wel, en mij deed het niks meer uit wat du zegt, ik hoor niets meer. Dan heb ik al een zenkere instelling. Of ik zou van de over zeggen, een kranke. Als ik een jong weer, dan heb ik nog manchmal met interesse toegehoord. Dus 2 maanden lang alle gestorven. Maar de weer bruiden, en ik geloof ze verstonden spreken, maar je van manchmal einfach een vergenijen en te horen. Weil zij werden niet ganz vrij van zanken. En met inge reden ze bad, verval, luid, een tegen de anderen. En ik ken het door, dat ik leef geen reden horen, bloos bad reden. Niet? Zij hebben ook geen, dat heeft geen eenigheid. Dat wordt plus geschat, niet? Een zenkere of een kranke instelling, wanneer we niet meer horen willen. Een andere wijze van ons brieven, als ik op zenkere zie, is wanneer ik de ingerholing moet controleren. Was nog mal aan dat die dat jankert, nu was u maar reden en nu was u maar alleen reden. Keiner heeft wat te zeggen, ik alleen. Oder, wanneer we dat innerlijk bij me feilen, dat ik ga dem rechter was en ik alleen ga dem rechter was van deze zaak. Wie überheben ons über onze broeder, oder über onze nächsten. Dit passiert in de zenkere instelling. En some van de grote opgewassene mensen hebben waarschijnlijk veel meer met zenkerieën te doen als wat we worden lijken toe te staan. Ik kan dan geven dat mijn partner of die partner heeft die je zegt, vielleicht sei schrecklich versucht te zijn. Irgendwann, wanneer ik niet wat hij zegt, du bist een zenkerische persoon. Maar hij heeft dat on te verstaan heeft dat je veel je weet, ik wil wel je pleeg zijn met een zanken. En dan hang ik de kop een beetje erop en ik zie nog een beetje beleidigd door even. Moet lijken naar mijn partner wat terug te zeggen. Weet je wat? De beste is, we laten dat inzinken. En waarschijnlijk is er meer waarheid bijna als die wordt gelijk. Wanneer ik een zenkerische instelling heb, wat de Bijbel zegt dat ik niet zal, en dus ik al zei, dat is een krankheid, dan kan ik over de nächste persoon ontvangen af te reden, of dat hij wat slecht nu reden. Dat moeten we af te reden. Hast je gehoord dat een mens over de nächste wat nu redt, slecht of negatief? Op Engels dan dat gossip, op Hoogduits dan we dat af te reden. En onze plotteacher spreekt, reden we bloos van de nächsten wat nu reden. We kunnen de nächsten ook goed nu reden, so we moeten dan verstaan, dat redt zich van negatief het nu reden. Hebben we mal gemerkt dat einige mensen die kunnen leicht de nächsten wat nu reden, wat negatief het, ohne dat ze een probleem schijnen door even te hebben. Ze doen dat meest met een vrijheid.
Meest met een lachen erbij. Maar manchmal ganz, met een lachen. En reden we over Janem zijn problemen. Over Janem zijn negatieve dingen. Waarschijnlijk een zeikerische instelling. Ik ving in Schengonen en de nächsten doel te reden. Een andere zaak, wat we oppassen moeten, dat we niet krank met blijven, dat is, wanneer we blijven bij de negatieve ervaringen, wat we gemerkt hebben, immer waren te vertalen. Wanneer ik niet meer bij de ontkomen, of mij dat niet wichtig is, dat de Bijbel, die we lezen hier in Römer het 12e kapitel, de broederleven, dat mijn vertaal heb opbuurd. Mijn instelling is niet zo dat het wichtig is. Dat heeft met te doen met wem ik taub zie vielleicht. Vielleicht met te doen wo ik me van de feilen doe. Maar van de feil ik me einfach bloß mal naar de nächsten, einfach door wenn wel ik een beetje negatief doel te reden. Dan is mijn broederleven was. Dan zie ik van de krank. Oder mijn instelling is krank. In een kranke instelling, oder zo'n wat zenkerisch is, zo'n persoon, die wordt algemeen niet veilig aan hem, wo zij de weer wij doen wat ik reden doe. Vele doen ik, maar dat ons dat wichtig is. Manchmal moeten we empfindliche dingen durchreden. Dat gaat goed anders. We moeten. Die kleine dingen, die moeten zich, dat speelt zich manchmal indelen. Dat schafft goed anders. We kennen graag doen, hoeveel speelt zich in huis had. Dat treft immer waar aan, die moeten zich dat indelen. Als grote mensen moeten we ons nog mal verscheidenheden durchreden. Het schafft goed anders. Het leven schafft bestaan. Maar wanneer dat niet meer wichtig is, dat mijn wieder worden wij doen, dan zie ik zenkers. Wat mij op eenmaal wichtiger wordt, dat dus als mijn mening gaat, als dat ik wil weten hoe die dat gaat, dat is een zenkerisch instelling. En de Bijbel zegt, dat nust uit zank. Of uit hem zelfs ruimen. En die alleenheid, dan weer ik een beetje in een alleenheid neerrode. Dat is een man, die kan ik niet zeer goed, maar hij vertaalt met een grote Schengonen, waar hij in een dorp of op een kolonie had zich geen ongesteld over een tolling wat hij te merken had. We hadden al niet zoveel verteld, ik kan hem zomaar wel ganz weinig, maar hij bekend hem geloven te komen te zijn. Hij was een stukje terug. En nu werden we de vertalen, mij verder zo, hij deed met Schengonen vertalen, waar hij zich had geen ongesteld, waar hij gestreden had en waar hij dat ook niet getold had, wat hij zou tollen. En dan bij eenmaal, dan leg me dat aan en ik zei te hem, weet je broeder, ik leef dit als zus, we deden, heb we ten geloven komen, niet zo? Nou, dat past hem doorheen. Maar ik zei, nadat dat we ten geloven gekomen zijn, hier we met zo'n dingen staat op. Ik kon hem dat naar mijn mening afhalen, hij werd zeer slauw, even wat ik hem zei, maar toch, God heeft genoeg. Weet je, dat we, wanneer we ten geloven gekomen zijn, en we dem juist aan ons laten arbeiden, dan merkt de juist ons gezond. Want niet voets even nach, maar de juist schafft door in ons haan, dat we zullen een gezonde instelling krijgen. Dit is waarom dat christenleven een ganz ander leven wordt, als veel wat niet christen. Dat je toch zeggen, gezonde instellingen maakt mensen wat niet christen. Maar als christen, hier we dem Heilige Geist laten arbeiden. Christus dat zei in de 5e vers, laat deze gezending en jullie zijn die ook in Christus Jezus weer. En zij een moodstok, wo mijn die instelling zal zijn. Als tweede punt, dat is de tweede poort van de vers en het zegt, en die moet den anderen hassen achten. Hier heb ik net zoals even gedacht. Ik wil me gleich van jullie een bijspel te hebben. Wat deed u, wanneer u de nächsten hassen achter des als die zelf? Wat jij me zei, wat heb je entweder jezelf vervormd gemerkt, of hoe je dat gemerkt hebt aan een anderen, hoe je de nächsten hassen achter deed als zichzelf.
Hebben we met zijn stad te doen gehad? Wo jet die dat? Die schaf je met dat? Wat zei je? Jana kan beter mål als ik kan. Dat moet al een waar zijn. Dat die alleen hebben we dem hasje je ook. Oké, dankzij. Ah, oké. Zo, wanneer mijn man gereed wordt, dan zie ik stel, dan laat ik Jan reden, wenn dit hasje. Goed je dat. Maar ja, wo moeten we dem nächsten hasje achter als onszelfs? Dem respecten. De nächste respecten. Kijk, hast nog meer wat er was bij doen, wat we dat doen. Oké, ja. Dat zal je zeggen voor dem nächsten laten dat reden wat hij wil. Had vielleicht wat beter te zeggen als wie zelfs, oké. Maar ja, je danken. Wat doen we dem nächsten hasje achter als onszelfs? Nog een goede idee hebben we hier. Jo, dollar interesseert te zijn waar Jan dat jeet, als dat ik zei waar mij dat jeet. Nu heb ik dan nog een vrouw, en dat is, zo je hebt zelf een antwoord die je geeft, maar deze heeft alle met de nächste persoon te doen, während we met deze spazieren. Wo is de nächsten zijn hasje achter, bloß beim denken, like we denken manchmal aan jene persoon of aan ervaringen. Wo kan ik aan mijn gedanken van mij alleen jene hasje achter als mezelf? Omdat ik met die persoon nu contact heb. Wo is dat? Ja, men zijn wensen ohne dem een schiksel te wensen. En de gedanken, meen ik nu, bloos voor die. Oké, go de gedanken door, go de klaar zijn de Heilige Jezus en de gedanken zo, en de gedanken wens ik Jan men zeggen. Go de gedanken nog maar, wo doen we en onze gedanken dem nächsten hasje achter als onszelfs? Positieve dingen denken over de persoon. Oké, want het zwaarste niks, dan go er te jennen, of je go er te denken, dan voor die persoon ontvangen te beden. Zeg go je danken. Oké, want we ons beleidigt vallen over irgendwer, we ons wat je doen heeft, dan over de persoon, of voor de persoon beden. En ik stel me zo voor wie beden goede dingen over de persoon, of voor de persoon. Ja, zij vinden je danken. Wo ben ik de wolf van de reden als, dat zijn twee verschillende dingen. Want ik eerst mensen zie, door is mij dat lijsten algemeen de nächste persoon hasje te achter als mezelf. Dat wordt niet veel verstalen, want hier op een markt dat het echt weer bloos senkers. Maar in mijn gedanken kan ik dan nog senkers blijven. Maar wanneer ik mij en mijn gedanken door en je uitvaar, dat ik heel de nächsten hasje als mij, dan ran ik en de goede gelegenheid dat ik dat ook die gedanken, dat ik die persoon einfach plus waar. We hebben ons dat en even, we doen het de nächsten en onze gedanken bestendig hasje al holos ek. We kennen en onze gedanken wel veel zanken, veel krank zijn,
Maar we en de gedanken dem nächsten hassen. So dat zegt, en Deimut, den anderen hassen achten. So wie had het grote woord Deimut door. En dat is zo dat eerste ding. Want du en ik hier met zwaar en ik kon de meeste geweldig, ik kan me beleiden laten over Jan en ik blijf dan best op den punt staan. Weet je wat, dan brauchst du nog weer een boek komen of irgendwem vragen, wo de zaak staat. Dan zijn du en ik hoogmoedig en oder groot, wat we vielleicht zeggen. En dan had u en ik een probleem dat veelt om kriets te brengen. Bij grootste mensen, die hebben troubles, niet? En zo, wanneer we met deze zaak gepleegd zijn, hey, daar hebben we dat dan nu. Ik lees het niet hier wat ik de grootste gezegd heb. Maar de grootste mensen, die worden lijst beleidigd. En die hebben veel video en die hebben veel van die zaken, van die zenkerieën. Zo Deimut wordt ons tot langer engel wegwersen. Best alleen moet die instelling te hebben. Of moet deemutig te zijn. Wie geven de nächste mensen die je leenheid. Ik vraag me wat je gezegd hebt. Ik had hier een paar andere dingen. Wie worden er manchmal meestig mal aan. Aber manchmal geven we ons een cultuur. Of we kunnen het ons niet goed doen. Dat we some van de mensen een slechte noemen gegeven hebben. Wanneer we dat ook niet evalueerd zijn. Dan ben ik, wie weet al dat. Jant is, ja, die lied het kind. You know, die ouderen weer immer zo'n opvallende lied. En dat is dem zijn kind. Dan worden we even dat manchmal brokken, wanneer we worden vrouw, wer is Jant? En dan worden we dat brokken. Dan denkt die niet naar Jan van je lied. Dat is nu dat je groot zit. En dan hebben we met dat al veel in zwarte stapelen opgestapeld. Ohne dat we vielleicht nog veel wat over gedacht hebben. We hadden hem al doorgedrecht. We hadden al een beetje schot op die persoon opgereed. We hebben ons daarvan voethouden. We hebben den een nieuwe gelegenheid gegeven. Wanneer u en ik de nächste 8 hasjes aanstelt, dan streef ik ernaar dat die zal hasje komen. Over die persoon zal positief gereed worden. We geven dem Jan de anerkenning. Dat brengt ons bij de nächste vers, Efeze 5:21, dat Inge staltjunt. Einer den anderen en de furcht Gottes. Die personen die wat du en ik aftreden, Inge, die zullen we ons Inge stalen. Die zijn beter sterker als we. 1 Petrus 4:5 zegt, en alle ziet einer dem anderen Inge doen. You know, als een gezonde instelling, dan heb ik de klaar, ik sta met dem nächsten Inge doen. We komen nog bij ons laatste punt. Wat is dan nu wat komt het dan nu uit? Van de Janja wat die kranke instelling heeft, of die wat die gezonde heeft. We willen je alle vooruit komen, niet? 1 Petrus, het 5e kapitel. Daar zegt het, de laatste pot van de 5e vers zegt, wils God waar staat, de hoogmoedje. En dat is 4 jaar terug. Dan had ik een spazier met een man wat hier spazieren gekomen weer. Hier nog aan de kerk. Die man die sukkel waren de langere tijd terug al gestorven. En maar dan als we hier weer en als hij bij ons weer de lied, dan vroeg hij maar eenmaal naar die persoon. Ben ik voor en hij kan die persoon van lang terug. Hij zei weer alle van 6 waar je was, maar dat is een persoon die woont nu hier. Dan vroeg hij me ongeveer met de weer. Wo ga je dat je doen dat deze persoon een bruikbare persoon gegeven heeft en je een gemeente. En ik zei dan te hem dat ik geven die persoon een chance. Niet dat men niet te doen had, we geven die persoon een nieuwe chance. We deden die, we werden niet te groot, die persoon would laten non komen in de ambten. En de persoon is werkelijk een zeer bruikbare persoon. Wo die eier weer gestampeld. Er wird een ware Stunde gewas. Dan aan ik dat. God, waar staat dem hoogmoedje. Want ik me wil met herstellen als die, you know, dan kom ik eure loten am Schicksal niet. God, waar staat die? De hoogmoedje instelling, einer gegen dem anderen, brengt ons am Schicksal niet. Dat is geen vrouw even. Daarom is mir dat thema wichtig. En ik wens dat de Jezus wordt van jou te ons reden. Wenn dat niet onmogelijk. Dat ik, of dat du, wordt van jou, of de laatste week, of het laatste jaar, maar de instelling geleefd heeft, wat God je geschaffen heeft. Immer wat op dat mijn gecheckt, Philippa 2:4. Dat merkt dat ik wat weinig vrede in mijn leven heb. Ik voel me fucking ladig. Ik voel me ohne inzien. Dat is waar de kranke hand komt.
Aber die gezonde, met de gezonde instelling, die heeft de genade Gottes over zich. Dus of course, die wordt beständig und schaffen, dat hij wel duidmütig blijven. Hij wil dem anderen zijn eer zeker. De andere zal beter zijn. Ik ben, je hasje zijn als ik. Wie zeker dan nou? Deze persoon die leeft in een rikkend leven. Die leeft in volle leven. Wij die heeft een gezonde instelling. Daar is hem leven je houdt. Ten Schluss wil ik ons bevragen met mij alle top. En in God zijn woord, in dat prüfungsglas stalen. En vrouwen ons, mij, du die. Maar wat voor een instelling leefst u? Over de mensheid, Ramadie. Bist du krank of bist du gezond? Leefst du im Zijn of je het im Onzijn in? Is God zijn genade over die instelling? Of is God zijn ware stunde door je? Jank had met je top te beden, want Paul zei dat wel opstonden en beden. Voor God, we danken die voor deze gelegenheid en die woord te checken. God, we beten dat die woord wordt bij ons als een prüfungsglas over je hele woorden. God, erforsch ons hart. Zijn we groot? God, dan help ons toe te staan. Zijn we eenzinnig of eerzichtig? Help ons dat te erkennen. God, geef ons de instelling, de nächsten hasje te achten. Nur den zijn gelijk te checken, maar als nu ons. Dem een wolleben jene, krijg je zij als onszelfs. Voordat ik bid, voor mij, ik bid voor ons allen. Help ons een instelling te hebben, wat zich met dienen lijken wordt. En Jezus in noemen. Amen.